Ik ben Julia Winterveen en ik doe de groetjes aan mijn vader en moeder. Hallo papa. De groeten aan mama. Ik ben Wande, ik kom uit Grauw en ik doe de groeten aan mijn moeder en aan mijn vriendjes. Ik doe de groeten aan Michon. Mijn naam is Michon en ik doe de groeten aan mijn moeder. Ik wil graag de groeten doen aan mijn moeder en mijn zus. En dat is het. Ik ben Simon en ik doe de groeten aan mijn opa en oma. Hallo, ik ben Job Berger en ik woon in de Prins Bernhardstraat en ik wil de groeten doen aan mijn opa en oma. Ik doe de groeten aan mama. Ik doe de groeten aan mijn moeder. Hallo, ik ben Eddie en ik doe de groeten aan mijn oma en opa. En het is heel leuk hier. Oh, ik ben Delano en ik doe de groeten aan mijn opa en oma in Forst en in Twello. Ik heet Christian Tempelaars en ik kom uit Heilo. Doeg!